Nou, hier moet het dus gebeuren. We hadden al een beetje schinspuiten. En hier komt dus bij te staan. Ik ga hier nog iets ruimte. Hebben skin maken en komt de wasmachine en koelkasten. En dus een zithoek. En dan moeten we hier maar 3 maanden wat wijnen. Maar we kunnen wel eens beestjes meenemen. En daar gaat het dus om. Had je enig idee waarom als het zit wist? Nou ja, dat gaat om de wet van Damocles. En dat is als er drugsoverlast is of overlast van mensen die drugs gebruiken. Maar dat is hier net. Daar is het wel voor, maar dat is hier net aan de orde. Je hebt zwaar net veroordeeld? Nee, helemaal net. Ik ben al bij het Openbaar Ministerie gestraft. En nu word ik nog een keer gestraft. Daar hebben we dan het Openbaar Ministerie voor nodig. De gemeente De Frieske Marn stelt in een reactie dat er wel degelijk sprake is van orniciëre himkweek. Het maakt er net uit of het voor medicinaal gebruik is. Het mij net en dus wordt er handhavenen. Hier hebben we de planten, ja. Ja. Hoeveel hier er staan? Hier buiten staan 25. Dat mij net. Nee, Want waarom hingen die plantjes? voor medicinale redenen, voor patiënten. Maar je kan ik natuurlijk zeggen van die patiënten hier die plant zelf thuis houden kunnen. Ja, maar ja, hoeveel mensen worden er dan uit hun huis zetten? Als die in een woningbouw huis gewend is, dan staan we saapstrutten zetten. Maar dan ben ik mensen die in een rolstoel zitten of die ziek zijn die zelf net kweken kennen. En daar doe ik het voor. Je in Burk dat kun je dus ik net uitvieren. Nee, alles laat stil. Ja, misschien kan ik geen lesje aan hier. Mijn houthandel laat stil. Is er nog protest mogelijk? Nee, Dat is klaar. het is klaar. Verwiet je jezelf wat? Nee. Maar wie vang ik weer bewust dus. Als je net het gevoel hebt dat je wat verkeerd doet, dan is dit wel een hele harde straf.